Ik ben dom geweest. Ik was ezelachtig dom dat ik jou zag op de allerhoogste top. Ik ben stom geweest. Ik was allemachtig stom. Ik heb gehandeld als een kip zonder kop. Nee, met mijn hand op mijn hart. Jij staat niet aan de finish en de start. Ondankbaar misbaksel dat je bent. Je hebt geen idee in je hoofd en geen woord in je mond dat ik er niet in gebracht heb. Het wordt maart en april zonder jou. En de avond is stil zonder jou. En het strand bij de zee en de cake bij de thee. Wat een heerlijk idee zonder jou. Charles Dickens leeft men hier zonder jou. Ook trekt Sheik zich geen spier aan van jou. En het graan gaat eraan door een Spaanse orkaan. Ja, zelfs dat blijft bestaan zonder jou. Ik kan nooit zonder jou. Jij kan voor mijn part vertrekken. Het kan me niet vervriest het vreselijk vinnig. En ze blussen een brand zonder jou. En ze kussen mijn hand zonder jou. Een vooraanstaande vrouw word ik heus net zo gauw zonder jou. Onbeschaamd schepsel dat je er bent. Het wordt weer eb en het wordt weer vloed. Ook zonder dat jij daar maar iets aan doet. En ook een wolk drijft uit zichzelf voorbij. Als dat dan zonder jou kan, geldt dat ook voor mij. Eindelijk rust om me heen zonder jou. Ik ben heerlijk alleen zonder jou. Dus verdwijn nu maar gauw, want ik doe alles nou zonder... Maar George, het is fantastisch, fantastisch, fantastisch. Ik zei geef mij 6 maanden en ik schep een vrouw. Het klonk wel wat bombastisch, gewoon te fantastisch. Het is 6 maanden later en ik heb een vrouw. Eliza, je bent geweldig. Nog geen 5 minuten geleden was je een blok aan mijn been, een molend steen om mijn nek. En nu ben je een rots van kracht, een onverslaanbaar slagschip. Eliza, zo mag ik je.